April 2014 mat er begon worden met de nijbouw van Tialf. Al te eerst dat vinden de meeste stedenpartijen. Over 3 weken wordt het besluit om 50 miljoen euro te investeren officieel naam. Maar de uitkomst is al zo goed als wis. Wij zoeken uit naar het bouwen van het zelf. Zo gauw mogelijk de scheppen erin en zo gauw mogelijk los. Want we kunnen wel trop praten en praten en praten. En we herstikken nou ladingen. Wij zien het van, nou starten, discussies lang genoeg geweest. We gaan nou aan de slag, of wat dit is een realisatie. Toch binnen de partijen die twijfelen. Reedrietboen KNSB en NOC-NSF maakt in augustus pas bekend dat Tialf de topsportstatus krijgt. Of dat deze status naar een van de concurrenten gaat. In de uitkomst negatief, daarin Tialf op ierbasis vereist 200.000 euro mis. Maar op lange termijn kan het om volle grotere bedragen gaan. Stel dat de KNSB naar Almere gaat en wij bouwen Tialf, zodat we nou van doel binnen. Is die exploitatie nou wel aantrekkelijk voor ondernemers om daarop in te schroeven? En wat als er net in voorkomt? Zonder die topsportstatus kan Tialf gewoon draaien. Dus wat dat betreft nemen we daar geen risico's. Die 50 miljoen investeren we. En het is verstandig om te doen, maar dan moeten we het uitzicht hebben op een goede exploitatie. En die is het door die afspraak met de KNSB. En als die er net is, ja, dan kan ze net beginnen. Er zijn dus nog een soort zaken hoe wis. Al kan één daarvan trokrast worden. Onduidelijk wie of de provinciale bijdrage wettelijk tastien is of dat er sprake is van staatssteun. De provincie had onderzoekje litten dat de financiële stiepe van 50 miljoen euro in strijd is met de Europese staatssteunregels. Dat is net het geval, concludeert de landsadvocaat. Tialf wordt, op het moment dat wij de onderdelen overnemen, een 100% overheidsbedrijf. En door die constructie is er geen sprake meer van staatssteun.